En nog het theater dat dit uitvoert. Dan bereiden ze wel een moetsen. En dan gaan ze in januari ook, wat die halve sterrentocht altijd weer, gaan ze mij bussen. Maar aan 6 uur krijgen ze mij als vorsten. Ik net, ja, dat is mijn eerste betijd. Maar dan gaan er bussen vol mensen. Krijgen ze mij de halve sterrentocht. En dan mat ze de moetsen op? Dan gaan ze de moetsen op. Hebben ze van heen gezien? Ja, prachtig. Mooi, hè? Ja. Ja, die had me allen nog beeldig dingen, ja? Nou hoop ik dat we een strenge winter krijgen, dat we ze broekt. Hè? Ja. Ja, we zijn al even gewoon bereid. Hoeveel steden die je nou maait zie? Het wat haast net is zijn 18e. Oh. Ze zijn in Burgermekken gaan. Ze zijn in meer plaatsen gaan. Maar we zijn al heel skoft gaan. Het is zo gezellig met elkaar. Ja. Maar dan moet er dus heel wat moetsen komen. Ik denk van 15.000, weet je? Of 10.000. 10.000, dan moet een hele protte moetsen komen. En hoeveelste moetsen dat? Dat is mijn eerste. Ik ben krijg begonnen. Hoeveel albesterrentochten heb je zelf eens mee? Ik ben 84 jaar, dus... maar ja, in het laatste komen ze net meer, hè? Het is zo gezellig altijd. Ach ja, dan weer het feest, hè? Prachtig, maar ja. Als er geen ijs komt, kan ze geen Elverstijdentocht houden. Ik hou van sneeuw en ijs. Ja, het beste men. En ging je zelf ook te reet rijden? Ja, een protte dingen, ja. Zo mooi, hè? Dat was nog net meer die winters. Niks zo aan eigenlijk.